What's Gucci mensen? Weer happy voor de gloednieuwe video. Mensen, ik wil jullie bedanken voor 2021. Jullie support is super sterk. Zonder jullie zouden we dit niet kunnen doen. En gesproken over jullie support. Mensen. We hebben nu officieel onze eigen kledinglijn. Ik zou het niet echt merch roepen. Merch is echt voor fans. Dit is gewoon voor iedereen. Je hoeft geen fan te zijn. Zolang je die design leuk vindt, dan mag je zelf gaan kopen. Onze officiële kledinglijn naam is We The Clothing. En wij zullen voor alle soorten designs doen. Mensen, willen jullie ook zo'n shirt? Check ons op FB of Instagram of Snapchat. Dit is een verzameling van We The Top Sprank van 2021. Enjoy. Hey, hey! Nonsense! Ay, matito! Mas lukot akib na lowe-lowe na bagi. Ang ekimi ma! Kulong ko ba yung Eva Snell? Ma! Hey, hey, hey! Hey, wagi! Hey, Rostana! Rij rustig, nou. Hier ook als doba gaan stuur. Hè? Ja, die. Kom zelf rijden. Ja, die. Dadelijk moet Gimshe, wacht. Gimshe? Dadelijk moet Gimshe. Normaal is Gimshe. Meneer Freden, normaal is dat padakja. Na mi wan deja. Hé, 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 hé. Hé, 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 hé. Kom maar, Iva, Iva, Iva. He needs to. Middag, heren. No, you have me. I'm not going to be able to do it. Oké, mensen, ga jullie uitleggen wat hier gebeurt. Mensen, onze cameraman heeft in het begin niet kunnen filmen. Wat echt lastig is, geen probleem. Maar ik geef jullie een kleine recap. Wat hier gebeurt, oké, we proberen een mee te chanten, maar de schatje is vlak daar. Dus eigenlijk om te kijken wat haar schatjes reactie zou zijn. Let's get it. Op de wandeling zie ik. Oké, stop. We later iets afspreken of zo. Ja, ook nee, wacht, relax. Hij bedoelt eigenlijk, hoe vind je een heel aantrekkelijke dame? En we willen kijken als je misschien geïnteresseerd bent en twee nieuwe jongens die je lief op kunnen sporken. Gezellig. Precies zo, je lacht, kijk je bloost helemaal. Hoe zeggen we? We zijn geïnteresseerd, dat is de conclusie. Ze dachten misschien als we je gegevens krijgen, nummer, e-mail, maakt niet eens uit. Waarom niet? Waarom denk je dat ze jongens in de manier zouden? I don't know. Oh, okay.
Ja. Wat zeg je daar, man? Wat zeg je daar, man? We zijn wel spontaan. We zijn spontaan. Doe wel veel. Okay. Maar ze zijn wel aantrekkelijk, hè? Ik hou wel van je krullen. Superman, zo daar. Stabiel. Dat wel. Waarom eigenlijk niet? Dat doe ik niet. Zijn we lelijk? Nee. Ik heb een partner. Je hebt een partner? Ja. Hoe is je partner? Ik ben all around. Van alles, hè? Wie is je partner, als ik mag weten? Oh! Oh my god. Mijn kennis maken. Mijn kennis maken met Jewel. Kijk, en wat gaan we doen? Ja, ja, kom maar. Afspraak. Je vergis je. Ik vergis me. Ik heb ook gezegd dat je vandaag in de mall gaat zitten. Ja, dus dat zie ik ook daar. Nee, ik ken jullie niet. Nou, ik ken jullie wel, maar ze zien niet. Misschien het... omdat je met die heer hier bent. Nee. Dus ik weet het ook niet, maar zeker zeggen. Ja, dat vergis ik aan, dat vergis ik. Nou weet ik. Rachel toch? Nee. Oh, nee. Je hebt de verkeerde. Ja. Oké, is goed. Bedankt. Nee. Zij is het. Zie je, ik kom een beetje naar waar. Maar wacht dan, maar als hij zegt. Dat je bent eventjes, zie je 2 dagen geleden. Ja, en ik heb geen Rachel. Maar je bent echt goed in het acteur hoor, dat kan ik voor je op. Dat kan je niet, en ik heb Angel, geen Rachel, dus ik heb het verkeerd ook. Angel. Ik had je gewaarschuwd om het in dat schrift te schrijven. Maar het kan niet. Sorry voor de story. Ja, oké. Ik ben niet meer kom zo maar aan. Sta even, kom hier bij Erin. Even die fles gaat dadelijk flikken. Oké, ik kom. Mocht je zijn nog? Hey! Dus we lopen uit nu. Nee, sorry. Naast mij, hè. Dus we lopen uit nu. Hallo, wie bent u? Oh, ze gaat doen als ze me niet kent. Dat bedoel ik. Dus omdat hij hier is, dan ga je doen als ze me niet kent. Ik kijk, maar ik hoor niet. Je lacht. Wat is er nu hier?
Dat is bang, weet je wat? Je gaat mezelf epic bemoeien niet. Het is jouw zaak, broer. Broer, focus op mezelf, hoor. Dat is bang. Het is goed. Goed. Is er dingen bedoel ik? Kijk, dan gaat hij nog steeds kijken. Die man lacht, hè. Die man lacht. Kom weg. Laat hem. Jullie zien ons even bij wat capaciteit. Even aan het chillen. Iedereen is op zijn aanspannen 5. Iedereen doet cocktail. Ja, ze heeft wel geen cocktail, maar iedereen doet cocktail. Film even rond. Bladeren met een Hamza. Nou, maar je taak voeren, boy. Hoe zit het? Oh, van haar dan toch. Hey! Kijk, mensen, er is een jongen daar op een bank. Ik kan film even, ik weet niet of jullie hem zien. Hopelijk zit hij in mijn cameraman, ook mijn cameraman is nu achter de schutting. Maar ja, no long talk, let's go. Daarna praat hij gewoon over uw leven, maar ik ga eerst praten over wat van ons is en zo. Oké? Oké. 3, 2. Hi, my name is Shadow Derby and I have received your invitation. So, I have... Ik kan niet leuk praten. Nee, want de buurman heeft het door wat er gebeurt. Ja, oké. Oké, 3, 2, 1. Hi, I'm going to do this with me and my mother. So, mijn moeder is ongeveer 50 jaar op straat gegooid en ze was toen nog positief wee. Dus dat heeft gemaakt dat mij geïnspireerd om te doen wat je wil. Dus want jullie vroegen me wie mijn role model is, natuurlijk is zij het. Natuurlijk sowieso zij het. Dus daar wil ik jullie vertellen over onze leven. My mother was sniffing crack by the age of 20 years old and the crack was introduced by my uncle. Dus dat heeft alles
kunnen vastleggen dat ik nu hier sta. Want mijn moeder heeft me op de leeftijd van 6 jaar op straat gegooid om knippen te verkopen. Ik moest knippen verkopen daar bij de Johannes Mongerastraat. Ik kocht het voor die rijke mensen toen. Mijn moeder is geboren met een platte bil en een grote bil. Dus dat heeft gemaakt dat ze niet echt goed kan zitten. Ik wil ook zeggen dat mijn hele familie heeft eigenlijk... Ja, we zijn in de drugswereld, dus het is non-stop actie. Weet je, het is non-stop actie. Een keer toen ik jonger was, was ik ook hier. En een man kwam van, hé, waar is je moeder? Ik zei, mijn moeder is binnen. Mijn moeder komt gewoon met een pistool en ze schiet die man gewoon dood. Ik moest dat wel niet zeggen, maar ik dacht, ik zeg jullie, zodat jullie weten. Maar, mag even praten. Oh ja, mijn moeder is aan de linkerkant even doof, dus misschien kan ze wel niet zo goed praten, maar... Het gaat wel de goede kant op, want de dokter heeft pas een ding afgeplaatst. Maar je hukking is? Ik ben hukking. Nee. Je moet me niet wijzen naar waar ik moet gaan. Heb je gehoord? Kijk, we kunnen een afspraak maken. Je moet me niet wijzen naar waar ik moet gaan. Welke kant moet je gaan? Ja, deze kant. Ja. En dan? Dan moet je voor een kant iemand je wijzen. Nee, je doet het weer. Je moet het niet meer doen. Toch? Waarom moet ik niet wijzen? Je moet me niet wijzen naar waar ik moet gaan. Ik moet je niet... Nou, snel, Sanjere. Ik heb mijn eigen talen papier, ik kan langer wat zangi houden. Oké, thank you. Goeiedag, ik wil die iets vragen. Ik ben van de buurt. En mijn toilet is verstopt, zou ik bij je mogen poepen? Poepen? Ja. Mijn toilet is zo'n poepen. Ik heb ook talen papier gebracht. Ik dacht, even snel. Mijn toilet spoelt niet door. Nee. Dus vanmorgen heeft u dingen niet kunnen doen? Oh, maar iedereen poept, iedereen is toch een mens? Maar ik heb dagen die ik poep. Ja. Maar moet er naar komen kijken, daarom zit ik te wachten. Oké. Is goed dan, bedankt. Ja. Fijne dag verder. Bent u zeker? Gewoon een kleine drolletje gewoon. Ja, oké. Ik snap het al. Lachen eraan. Oké, we hebben een kamer voor je bij te maken. We dachten eraan misschien kunnen we wat fixen. Je zegt veel die dames. Kijk, hij is wel op goal, zo wel allemaal prikken. Jij maakt toch video's? Ik weet niet of je weet dat. Voor wat video's? Porno video's? Ja, sowieso. Zie je, ze weet al wat op welke vibe we zijn. Dus ik dacht eraan, kijk, jullie zijn hier. Kijk, even luisteren, even. Ik dacht, misschien zijn we hier, misschien kunnen we hier de camerabos halen als we goed kijken. Lekker wel. Helemaal niet, daarom vraag ik. Ik suggesteer het. Nee, dat is een nee. Is een nee. Ja, als ik jullie aan... Ook nee. Wat zeg je, want ik heb je vrienden wel niet. Jij wel. Nee. Jullie zijn beide leuke dames. Ga je nog praten, want dan... Ja, jullie zijn best leuk. Ik dacht... Ik ben een getrouwde vrouw. Getrouwd. Oh, en what about jij? Jij bent niet getrouwd. Ik ben echt getrouwd. Jij bent niet getrouwd, hoor. Je draagt je ring. Maar als je trouwt, dan krijg je toch een ring? Ja, moet ik hem dragen. Ik bedoel, ga ik ook een beetje crazy. Dat is een bullshit. Klop. Goeiedag, kan ik wat vragen? Ik ben van de buurt. Maar het toilet is verstopt. Zou ik niet even bij je mogen poepen? Ik moet echt nieuws dingen afgaan. Ik kan niet meer volhouden. Ik kan niet meer volhouden. Ik heb iets gegeten toch. Ik heb iets met gif gegeten denk ik. Mijn hele buik troemelt. Ja man. Ik kom wel. Mijn vierde kijk kom. Nou, een biggie want. Ai, thank you. Ga je me kunnen helpen schoonmaken? Sorry? Ga je me kunnen helpen schoonmaken? Ja, man. Ah. No. Ja. Ah. Ja.